Voor de taalontwikkeling van kinderen is het heel belangrijk dat ze opgroeien in een taalrijke thuisomgeving. En daarmee bedoel ik een omgeving waar boeken en kranten aanwezig zijn, waar ouders zelf lezen en waar ouders praten met hun kind, voorlezen. En je ziet in de Zaanstreek bij heel veel gezinnen dat ouders dit natuurlijk willen voor hun kind, maar dat ze niet precies weten hoe ze dit moeten doen. En daarvoor zijn jullie als voorleesvrijwilligers ontzettend belangrijk, want het heeft geen zin om deze ouders een flyer te geven of om te vertellen hoe leuk en belangrijk voorlezen is. Het heeft alleen maar zin als ouders het zien. Als ze zien hoe gezellig voorlezen is, als ze zien hoe jij als je binnenkomt aan een kind vraagt van goh, hoe was het op school? Dat is belangrijk dat een ouder dat een aantal weken achter elkaar ziet. En als het voorleestraject stopt, dat ze het dan ook zelf gaan overnemen van je. Jullie kunnen het verschil maken of een kind opgroeit in een taalarme thuisomgeving of in een taalrijke thuisomgeving. Bij veel gezinnen in de Zaanstreek wordt er een andere taal gesproken dan de Nederlandse taal. Er wordt bijvoorbeeld Turks thuis gesproken of Engels. En dat is ook helemaal niet erg, want uit onderzoek is gebleken dat je beter met je kind in je beste taal kunt spreken dan gebrekkig in het Nederlands. In je thuistaal maak je mooiere en langere zinnen. Je hebt een grotere woordenschat en je kunt ook veel beter praten over je emoties. En dat is goed voor de taalontwikkeling van een kind. Want zo leert een kind in de thuistaal alle woorden. Het krijgt een basiskennis, zodat het straks veel makkelijker de Nederlandse woorden leert. Want het heeft al kapstokjes om die Nederlandse woorden aan op te hangen. Het is eigenlijk net als het leren spelen van een muziekinstrument. Als je al piano kunt spelen, dan weet je wat over het notenschrift. Je weet over maat en ritme. En is het veel makkelijker om bijvoorbeeld gitaar te leren spelen. Wat we wel altijd tegen ouders zeggen is leer zelf ook de Nederlandse taal. Want zo kun je je kind goed begeleiden als het straks naar school gaat of naar de voetbalclub. En kun je met de professional praten over je kind in het Nederlands. Bij voorlezen thuis is het heel belangrijk dat de ouders meedoen met het voorlezen. Dat ze kijken wat je doet, dat ze erbij betrokken zijn. Want als jij weer naar huis gaat, kan de ouder dan in de rest van de week jouw tips meenemen en daar zelf mee oefenen. Het is bijvoorbeeld heel erg leuk om een zoekboek achter te laten. Zoekboeken, dat kan natuurlijk heel mooi. Daar kun jij in het Nederlands over praten en de ouder kan in de eigen taal met de zoekboeken met het kind aan de slag gaan. Je kunt ook boekjes achterlaten die de ouder zelf voorleest en als de taal lastig is, kunnen ze zelf over het boekje vertellen. We hebben ook bij de BIEB setjes met meertalige boeken, bijvoorbeeld Pools-Nederlandse boeken of Arabisch-Nederlandse boeken. Jij als vrijwilliger leest het prentenboek in het Nederlands voor en de ouder leest vervolgens het boek in het Pools of in het Arabisch voor. Nou, wat ook ontzettend goed is voor de taalontwikkeling van ouder en kind, zijn de digitale prentenboeken en de luisterboeken. Ouders kunnen samen met hun kind de digitale prentenboeken bekijken en de luisterboeken samen beluisteren en er dan vervolgens in de eigen taal met hun kind over napraten.